Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de man die gisteren is doodgeschoten een Dominicaan is. Gisteren in de Elmenstraat in de wijk Marie Pompoen werd een 31-jarige man doodgeschoten. Hij zat op dat moment in een auto, in een zwarte SUV. Een andere auto parkeerde, schoot verschillende keren op de man. Uiteindelijk werden er 6 kogelhulzen gevonden en de man overleed ter plekke. De ambulance en de politie die snel aanwezig waren konden niets meer voor de man doen. De Extra meldt vandaag dat de man geboren is in de Dominicaanse Republiek. Vakbondcentrales willen uitleg en dat gaat allemaal over de toekomst van de raffinaderij. De vakcentrales hebben onlangs een vergadering gehad met minister Cooper en daarin hebben ze gevraagd om meer duidelijkheid over de toekomst. Kenneth Valpoort van de overkoepelende vakbond CGTC heeft tegen de Extra gezegd dat wat hem betreft minister Cooper wel uitleg heeft gegeven, maar dat er nog heel veel vragen zijn over de overeenkomsten die zijn gesloten tussen de raffinaderij en de bedrijven Global Oil en Oryx. Valpoort wil openheid over de afspraken die zijn gemaakt en hoopt binnen 2 weken weer om tafel te kunnen zitten met de minister en dan nieuwe informatie te krijgen. RDK betaalt voor 4 maanden extra tarief. Dat gaat over hetzelfde onderwerp waar we het ook gisteren over hebben gehad. Na de ondertekening met Global Oil is dat bedrijf nu verantwoordelijk voor de extra levering aan capaciteit van Aqualectra. Als dat nodig is, als er dus meer elektriciteit nodig is op Curaçao. Maar de kosten daarvoor blijkt nu, daar zijn geen goede afspraken over gemaakt. De minister-president Pik Pisas heeft eerder laten weten dat er op dit moment een afspraak ligt dat er geen acties worden ondernomen, maar nu blijkt dat RDK voor de komende 4 maanden een extra tarief aan Global Oil betaalt, zodat ze dat niet in rekening brengen bij Aqualectra en daarmee de stroom op Curaçao niet duurder wordt. Dat heeft de Extra uitgezocht. In ieder geval is de conclusie dat er op dit moment geen sprake is van hogere kosten voor de stroom. Tegelijkertijd wordt er gewerkt aan meer windenergie op Curaçao. En uiteindelijk moet de bevolking dus niet de dupe worden van de afspraken die zijn gemaakt. Die zouden leiden tot hogere stroomkosten. CMC wil dat er meer gebruik gemaakt wordt van HAP, de huisartsenpost. In juni van dit jaar behandelde de spoedeisende hulp van het ziekenhuis ruim 1700 patiënten. Opmerkelijk is volgens het ziekenhuis dat meer dan de helft van deze patiënten zichzelf had doorverwezen en 60% na het bezoek aan de spoedeisende hulp naar huis terugkeerde. Het CMC roept de mensen op om voor niet levensbedreigende dringende zorgbehoeften naar de huisartsenpost te gaan en niet naar de spoedeisende hulp. Weer waarschuwing voor grote kwallen. Er is weer een waarschuwing afgegeven voor de Portugese oorlogsschepen. Dat was vorige week al gedaan, maar gisteren is weer een toerist in aanraking gekomen met een van deze zeedieren. Hij moest ervoor naar het ziekenhuis worden gebracht en er is dus weer een waarschuwing gegeven dat mensen moeten opletten voor de Portugese oorlogsschepen. Ze zien eruit als een paarse plastic zak, maar de tentakels kunnen tot 30 meter lang worden. En daarom moeten de mensen vooral in het gebied van Bandabau opletten. Vandaag transport windmolens. U kunt het misschien wel op straat zien. Er zal een hele grote rij met vrachtwagens van het Amstelterrein naar Caraal Tabak rijden. Dat zijn de nieuwe onderdelen voor de windturbines op Caraal Tabak. Er is eerder getest of de vrachtwagens de route wel kunnen maken. En dat blijkt het geval. Dus als u het ziet, houdt er rekening mee. Mokiop bezorgd over de staat Punda. Het is een interview dat hij gegeven heeft aan de Extra, waarin Mokiop, de bekende verkoper in Punda, laat weten dat er sprake is van achterstallig onderhoud in Punda. Vorige week was er al een brand in een container
Er zijn ook heel veel gaten in de straten en dat kan weer leiden tot toeristen die daardoor gewond raken. Mokiop wil dat er iets aan gedaan wordt en DMO heeft al laten weten dat ze de zorgen ook hebben en dat ze proberen Punda zo goed mogelijk te onderhouden. We gaan even over naar een break, zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Sint Maarten, want daar heeft de politie meer ruimte gekregen om mensen te fouilleren. Dat is allemaal gebeurd na de rellen van afgelopen zondagavond in Dutch Quarter. De politie op Sint Maarten heeft nu de bevoegdheid gekregen om mensen staande te houden en te fouilleren. Er was afgelopen zondagavond sprake van een zeer gevaarlijke situatie. Er werd gecontroleerd op vuurwapenbezit. Bewoners van Dutch Quarter gingen tegen de politie in. Die werd begeleid door militairen. Dat leidde tot meer dan 10 arrestaties. 4 auto's zijn verbrand, waaronder een politiewagen. Er is ook een militair in zijn gezicht gewond geraakt. En nu wil Sint Maarten werk maken van de vele vuurwapens die er op het eiland zijn. En daarom zal er de komende tijd strenger gefouilleerd worden in Dutch Quarter en misschien ook op andere gebieden van het eiland. Als je ziet naar het aantal incidenten met vuurwapens op Sint Maarten, is er daadwerkelijk sprake van een zorgwekkende situatie. Er waren 140 incidenten, er zijn 9 mensen gewond geraakt en 5 omgekomen. En Sint Maarten wil daar nu echt werk van maken. Dan gaan we naar Aruba, want de taxichauffeurs zijn boos. Ze hebben het verkeer in Oranjestad voor enige tijd stilgelegd door op de weg heel langzaam te rijden. En ze zijn boos omdat de regering heeft bepaald dat taxichauffeurs voortaan 7 mensen mee mogen nemen in plaats van 5. Waarom is dat vervelend voor de taxichauffeurs? Nou, u moet de situatie als volgt zien. Een groep van 8 mensen, van 7 mensen. Vroeger waren daar 2 taxis voor nodig, nu is er maar 1. Dat betekent minder geld en dat willen de taxichauffeurs niet. Ook zijn er veranderingen in het overgeven van de vergunningen. En de taxichauffeurs willen dat de regering met hen overlegt en niet zomaar deze maatregelen oplegt zonder overleg met de taxichauffeurs. En dan gaan we naar Colombia, want daar is nieuws over het offensief dat de regering hervat tegen de ELN. Dat is gebeurd na het eind van het staakt het vuren. Colombia zal het militaire offensief tegen de guerrilla van de Nationale Bevrijdingsleger ELN hervatten. En dat is slecht nieuws voor het land, zeggen velen, omdat dat betekent dat er meer geweld weer kan plaatsvinden. Afgelopen zaterdag liep de wapenstilstand tussen de regering en de rebellen af, maar er zijn geen nieuwe afspraken gemaakt voor een nieuw staakt het vuren. En daarom betekent dat er opnieuw strijd zal worden gevoerd tegen de ELN. Dat is een guerrilla met een nationalistische en marxistisch-leninistische ideologie. En die vierde vorig jaar haar 60-jarig bestaan. In ieder geval is er in de afgelopen 60 jaar zijn er veel slachtoffers gevallen. En het is te hopen dat het deze keer beperkt blijft. Nou, dat was het internationale nieuws en het lokale nieuws. Ik heb u weer op de hoogte gebracht en ik wil dat graag morgen weer doen. Ik hoop dat u dan weer kijkt. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.